Hoi, ik ben Sander en dit is mijn vrouw. Als kind voelde ik me al angst. Dus ben ik op een gegeven moment gewoon vertrokken. Ik moest gewoon. Ik moest mezelf vinden. Ik heb veel verschillende dingen geprobeerd. Ik heb veel gereisd. Ik heb veel gezien. Ik heb zelfs gestudeerd op de universiteit. Maar ik heb nog steeds het gevoel dat ik er net echt bij hoorde. Toen, op een dag, heb ik een vreemde, maar heel speciale groep mensen gevonden. Veerzin niet zoals al die andere vastelandsverenigingen. Veerzin de berggeten! En toen had ik voor de eerste keer in mijn leven het gevoel dat ik ergens bij hoorde. Ik was Toes.